Ondanks annuleringen kijken recreatieondernemers positief vooruit en weer problemen met project Waterdune. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Een klap in het gezicht en een forse tegenvaller. Zo noemt de Zeeuwse horeca het besluit van het kabinet om terrassen met Pasen niet te mogen openen. Wij zijn het zelf ook wel een beetje beu. En we willen eigenlijk gewoon door. Alles stond er klaar voor, ook hier in Veren. Het geduld van de horecaondernemers wordt opnieuw op de proef gesteld. Zoveel wikken en wegen zou het worden. En ja, toen hadden we al zoiets van, ik denk niet dat het gaat gebeuren, maar je krijgt toch wel weer hoop. Je rekent er een beetje op en dan is weer een teleurstelling dat het niet mag. Ja, dat is eigenlijk nog wat het ergste. Steeds het uitstellen van we mogen open. Ze begonnen in oktober van we gaan 2 maanden dicht. Hè. Maar ja, uiteindelijk zijn het er alweer 6. En hoe lang gaat het nog duren? Frits en Simone Heijnen namen bijna een jaar geleden restaurant Oranjeplaat in Arnhemuiden over. Ze zijn ondertussen langer gesloten geweest dan open. We zijn 4 maanden open geweest van de 12 maanden. Ondanks het feit dat ze de bui al wel een beetje zagen hangen, is de klap toch groot. Wetende dat het paasweekend het moment is dat er weer geld binnenkomt. Pasen, Hemelvaart, Pinksteren. Ja, dat zijn toch dagen dat wij flink wat kunnen verdienen. En ja, dat mis je nu gewoon weer. En het wordt gewoon heel zwaar. En het gaat niet om een paar duizend euro per maand, maar het gaat gewoon om tientallen duizenden euro's per maand. Als we over 10 weken pas open mogen, ja, dan zijn we straks 8 maanden achter elkaar dicht. Ja, dan kun je het wel uitrekenen natuurlijk. Deze ondernemers hebben nu de stille hoop maar gevestigd op 1 juni. Ondanks het voor de horeca teleurstellende besluit van het kabinet blijft de branchevereniging lobbyen in Den Haag om duidelijk te maken dat de terrassen juist wel veilig open kunnen. Eigenlijk willen we ze heel duidelijk maken, en dat doen we al een aantal weken, dat wij onderdeel zijn van de oplossing in plaats van onderdeel van het probleem. En die mindset die vinden we niet bij de 2 verantwoordelijke ministers. En die moet er eigenlijk wel komen. En onderdeel zijn van de oplossing betekent dus straks geen volle parken, maar een terras waar gereguleerd mensen kunnen eten en drinken. En dat is uiteindelijk waar we heel graag met ze in overleg willen. Er ligt een prachtige routekaart waarin heel duidelijk staat onder welke condities en hoe we open kunnen. Maar dan moeten ze wel het geloof daarin hebben dat het ook op die manier kan gaan werken. Na een afsluiting van ruim 2 jaar is de Westkade bij SAS van Gent weer open. Met het weghalen van de laatste versperring kon de weg ter hoogte van kunstmestfabrikant Roger weer gebruikt worden. Een zeer heugelijk feit, ik kan niet anders zeggen. Het heeft een hoop ellende gekost, ook zeker voor de middenstand. SAS van Gent wat bijna niet meer bereikbaar was. Dus ja, alleen maar lof ook naar de aannemer die alles binnen de gestelde termijn heeft gerealiseerd. De kade was 2 jaar geleden in zo'n slechte staat dat hij spontaan kon inzakken. Nu zijn er onder meer nieuwe damwanden geslagen. Dat de drukke doorgangsweg was afgesloten was lastig. Ja, het is bijna niet te bedenken wat voor een impact dat heeft op winkels, eigenlijk op het bezoeken van elkaar. Heel lastig. Blij dat het weer open is. Het lijkt erop dat Pasen wederom niet de gedroomde start zal zijn van het toerismeseizoen. Duitsland heeft namelijk de lockdown verlengd en buitenlandse vakanties ontraden. Daardoor annuleren of verzetten veel Duitse gasten hun Zeeuwse vakantie. Maar vorig jaar was het met Pasen nog rustiger in Zeeland. Toen besloot de veiligheidsregio om alle toeristische overnachtingen te verbieden. En daarmee ging Zeeland een stap verder dan andere regio's in Nederland. Maar achteraf gezien had de sluiting minder rigoureus kunnen zijn. Ik denk dat dat het moeilijkste besluit is geweest in mijn loopbaan. Het was onze boterham en je hebt grote bedrijven, je hebt familiebedrijven, dus daar waren we niet blij mee. Wij moesten ook naar Duitsland en België zeggen, wij ontvangen u graag, maar nu even niet. Nou, dat zijn boodschappen die wil je niet graag geven als je volgend jaar weer moet bedelen, toerist, kom naar ons toe. Wij hadden ook begrip voor de situatie, laten we dat vooropgesteld hebben. Alleen er werd gesuggereerd dat er misschien een hele grote drukteopkomst zou komen. En ja, dat zagen wij dus heel anders. Maar de Zeeuwse ziekenhuizen konden toeristen er niet ook nog iets bij hebben. Ze zouden niet alleen zorgen voor extra besmettingen. Toeristen breken ook wel eens een arm of een been. Dus de veiligheidsregio had niet zo heel veel opties dan alleen toeristen helemaal te weren uit Zeeland. Het had misschien wel wat minder rigoureus gekund als er tenminste betrouwbare bezettingscijfers waren geweest. Toen hebben we ook het kenniscentrum voor toerisme van de Hogeschool Zeeland ingeschakeld om te zeggen, geef ons eens data. En toen is wel gebleken dat je niet echt kon zeggen van hoe zit het nu met de bezettingen. We hebben geen zicht op wie zit waar op welk moment.
Hoeveel mensen zitten er in een bepaalde... Hoeveel wordt er verhuurd? Er worden ook veel particuliere huisjes verhuurd. En daar was toen echt wel een angst. En toen hebben we ook wel gezegd, nou gaan we alle tweede huizen ook maar tegelijkertijd sluiten. Omdat we gewoon geen zicht hadden op hoe zit het nu overal. Daarom wordt er nu gewerkt aan een systeem om altijd up-to-date bezettingscijfers paraat te hebben. Maar ondanks het gebrek aan betrouwbare cijfers staat de veiligheidsregio nog steeds achter het besluit van vorig jaar. Terwijl andere toeristische regio's zonder problemen open bleven. Zeeland is wel iets anders dan de Waddeneilanden, moet ik eerlijk zeggen. Want dan kun je behoorlijk sturen op hoeveelheid. En in Zeeland komen natuurlijk wel 1 miljoen mensen. Het is het tweede drukste gebied in Nederland. Ik praat niet vaak premier Rutte na, maar we moeten met beperkte kennis, moest je toen wel 100% besluiten nemen. Uiteindelijk heeft de sluiting een maand geduurd en daarna werden de toeristen weer in stapjes toegelaten. Maar tot blijvende imago- en omzetschade heeft het, mede dankzij het mooie weer en de reisadviezen, niet geleid. Integendeel. Pak een beetje, normaal gesproken zit Zeeland bij wijze van spreken 3-4 weken absoluut vol. Hè. Dat is echt alles bezet. En we zagen nu dat dat wel 2-3 maanden was. De zomer in Zeeland is weer ontdekt. En volgens mij zal dat imago nog lang doorgaan dat je in Nederland goed op vakantie kunt. Er kwamen natuurlijk altijd wel Nederlanders, maar dat was afgelopen jaar wel meer dan andere jaren. En wij denken, als we de geluiden horen van hun reacties, dat zij ook wel verknocht zijn aan Zeeland en dat ze ook vaker naar Zeeland zullen komen. Dus eigenlijk corona was de beste gratis reclame die je kon bedenken? Als je het zo zegt, dat denk ik wel, ja. De GGD is weer begonnen met het inenten met het AstraZeneca-vaccin. 10 dagen werd het inenten uit voorzorg stilgelegd na meldingen van mogelijke bijwerkingen. Maar het vaccin is opnieuw gecontroleerd en veilig bevonden. Dus het prikken kon worden hervat. Kunt u daar binnen uw handen ontsmetten en dan kunt u verder, dan wordt u daar verder geholpen. Succes! Ja, ik ben gewoon heel blij dat ik aan de beurt ben vandaag. Ik vind het ook een stuk veiligheid, ook voor mezelf, maar ook voor degene waarbij ik bij kom, dat ik eigenlijk geen risico meer vorm. Ik vind het ook wel een beetje spannend, want ik heb ook gehoord dat mensen er ziek van worden. Dus dat hoop ik niet. Goedemiddag, komt voor de vaccinatie. Eerste, tweede. Eerste. Alles buiten gezondheidsverklaring. De GGD verwacht de opgelopen achterstand binnen nu en een paar weken te hebben ingehaald. En daar zijn ze vanaf vandaag mee begonnen. Want door het hele land wordt zorgpersoneel vanaf vandaag ingeënt met AstraZeneca. En hier in de Zeelandhallen was het zorgpersoneel vooral heel erg opgelucht. Het was minder pijnlijk dan dat ik gedacht had. Ik vond het even een beetje akelig, maar nee, prima gegaan. Dus ik zit even bij te komen en dan mag ik zo weer in de auto stappen. Ja, ook dat nog. Het gaat echt wel beschermen. Het gaat iedereen beschermen. En als we allemaal een vaccinatie halen, dan hoop ik dat we gewoon lekker van de zomer weer wat meer vrijheid hebben. Weer een beetje een fijn gevoel. Dat we in ieder geval weer vooruit kunnen gaan denken. Ik hoop dat iedereen ook gaat. Dus dan kunnen we allemaal weer leuke dingen gaan doen. Tot ziens. Bedankt. Dag, dank. Statenleden reageren kritisch op het rapport waarin staat dat de getijdenduiken van Waterdunen veel fouten bevat. Waterdunen is een natuurgebied waarbij zeewater via de waterdoorlaat het natuurgebied bij Breskens in en uit kan stromen. Statenleden maken zich zorgen over de kosten voor het herstel en vragen zich af hoe het zover heeft kunnen komen. Onze grootste zorg is toch met die getijdenduiker dat de veiligheid voorop moet blijven staan. Het moet veilig zijn. De schuiven moeten versterkt worden. De cilinders van de schuiven, er moeten zwaardere cilinders in. Er moet een elektromotor bij. Dat zijn een scala aan maatregelen. En dat er zoveel zijn, al 10 heel belangrijke, dat vind ik dan verontrustend. In dit rapport staan alle problemen beschreven die er zijn met de getijdenduiker. In 2014 werd hij gebouwd en direct ontstonden er problemen. 5 jaar later kon de waterdoorlaat eindelijk aangezet worden, maar niet zonder continu toezicht. Want hij voldoet niet aan de veiligheidseisen. Onderschat, denk ik. En ook, ja, er ligt over nagedacht, onderschat, het ligt bij elkaar. En ook de problematiek waarschijnlijk in zijn totaliteit ook niet goed overzien. Zegt ingenieur Wim van der Linden, die op verzoek van Omroep Zeeland het rapport bekeek. Hij benadrukt dat fouten makkelijk konden ontstaan doordat het project uniek was. Maar politici in Provinciale Staten, zoals Tom Verhaert van D66, nemen daar geen genoegen mee. Hoe kan dit nu naar voren komen? En natuurlijk ook, hoe gaan we het oplossen? Wie gaat dat betalen? Statenleden willen nu, zodra het project klaar is, een nabeschouwing met de provincie, waterschap en commerciële partijen.
Wie er financieel opdraait voor de tegenslagen wil gedeputeerde Anita Pijpelink niet zeggen. Dat wil ze alleen doen in een besloten en vertrouwelijke vergadering. Het was geen grote ontploffing, de ontmanteling van de tweede vliegtuigbom die in het gebied rond Nieuwvliet is gevonden. Maar dat had een reden. Hiernaast hebben we natuurlijk ook een vakantiepark zitten. We willen eigenlijk de trillingen willen we zo ver mogelijk beperken. Daarom hebben we er best wel veel zand op gegooid. Dus ja, dit was eigenlijk niet een spectaculaire knal. Nee. Uit voorzorg zijn bewoners van 10 woningen geëvacueerd. De bom uit de Tweede Wereldoorlog stond nog op scherp. Als er een trilling of een schok opkomt, zou die bom af kunnen gaan. En liggen er hier nou nog meer bommen? Staan we nog op een bom? Ik hoop het niet. Maandag is de dag waar menig restaurant al een tijdje reikhalzend naar uitkijkt. De uitreiking van de Michelinsterren. En behalve een waardering voor de keuken is een Michelinster ook van grote waarde voor de omgeving. En dat weten ze in Katzand. Voor een restaurant dat op hoog niveau wil koken is de waarde van een Michelinster groot. 11 Michelinsterren heeft Zeeland. QC in Katzand, waar Circo Bakker chef-kok is, heeft er 2. Michelin is toch wel gewoon een van de belangrijkste gidsen, nog altijd. En dat is gewoon een beloning voor het team. En het zorgt ook wel weer voor extra bekendheid en aantrekkingskracht. Restaurants kunnen dus profiteren van een Michelinster. Maar hoe zit het met de omgeving? Kan een toprestaurant ondernemers uit de buurt ook iets opleveren? In Katzand denken ze van wel. Die sterrenzaken die gebruiken we in zover in de marketing dat wij ervoor zorgen dat alles wat je eigenlijk in Katzand ziet, dat fotogeniek moet zijn. Mensen die onze restaurants bezoeken, zijn gewoon mensen die van lekker leven houden. En die houden gewoon voor kwaliteit en die besteden ook ietsjes meer. Dus ik denk wel dat de streek er zeker aan mee kan profiteren. Dat trekt mensen aan, gewone mensen, zoals jij en ik, maar ook beroemdheden die daar weer foto's van op Instagram zetten. En die mensen hebben soms wel bijna 1 miljoen volgers. Nou ja, dan wil je niet weten wat voor effect dat heeft. Die zeggen van, joh, ik ben een avondje uit eten geweest in Katzand. Katzand heeft Air Republic, dat 1 ster heeft, en Pure Sea met 2 sterren. Het dorp wil zich nog meer ontwikkelen op culinair gebied. Ja, ik zou wel graag willen dat Katzand echt wel een food destination wordt. En dat betekent dus dat mensen die in de wereld van eten en drinken houden, dat ze ooit in hun leven Katzand bezoeken. En dan ook gewoon weer binnen alle lagen lekker genieten van lekker eten en drinken en lokale producten. Komende maandag worden de nieuwe Michelinsterren bekendgemaakt. Niet met een groot feest, maar online. De vraag is welke Zeeuwse kanshebbers er dit jaar zijn. Ik ga ook niet te veel speculeren. Michelin die oordeelt het kan wel gaan leven op een of andere manier. Maar daarom denk ik ook gewoon dat je dicht bij jezelf moet blijven. En gewoon koken voor je gasten. En doen wat je zelf lekker en mooi vindt. En zorgen dat je zaak gewoon lekker vol zit. En dan komt de rest vanzelf wel. Maandag aan het begin van de middag weten we of Zeeland een nieuwe sterrenzaakrijker is. Nog voor de invoering heeft de gemeente Veeren de nieuwe parkeerregels aangepast. Kosten voor jaarkaarten worden verlaagd en de bordjes die bij de entree van Zoutelande hangen worden weggehaald of afgeplakt. Het college zwicht daarmee voor kritiek van inwoners en ondernemers die eerder deze maand een petitie tegen het parkeerbeleid startten. Die petitie werd meteen duizenden keren ondertekend. En de neuzen in Terneuzen staan er. Van tevoren was er veel ophef over het kunstwerk. Maar nu de neuzen er zijn, staan nog steeds niet alle neuzen dezelfde kant op. Ja, ik vind het wel leuk. Aan de andere kant, ja, zonde van het geld. Het is vrij veel beton hier, dus dit fleurt het plein dan op. Om heel eerlijk te zijn vind ik er vrij weinig aan. Ik vind het niet zo mooi en het verpest het uitzicht een beetje voor het water. En nee, de kleuren vind ik ook niet echt passend. Hartstikke leuk. Het fleurt de boel op, lekkere vrolijke kleuren, dus ja. Ik ben positief gestemd over de neuzen. Onorigineel en ze hadden het geld veel beter kunnen gebruiken voor bijvoorbeeld om jongeren te ondersteunen in coronatijd bijvoorbeeld. Wat u betreft is het wel het neusje van de zalm hier, dit kunstwerk. Zo zou je het kunnen zeggen, ja, inderdaad. Ja hoor. Tja, en tot zover. Meer nieuws is natuurlijk ook nog te vinden online of in onze app. En wij zijn er morgen weer. Een fijne avond.